het er alleen nog gewoon. Maar geld en Elke. Ik denk wel... Dat is voor mij net jij dat ik sis van Sibo. Nee, maar we hebben er wel nog gewoon. Maar net als Sibo. Nee. Elke had er geen vertrouwen in. Nee, ik voel een heel wat t-shirt aan eraan. Begint ik ook Henk rechts van. Ja, wat dreekskip hier, hè. Maar je lijkt wel vlot. Wat zeg? Je lijkt wel vlot. Dat lijkt wel vlot. Ja. Maar Henk is net, Henk is er net bij. Nou ja, waar ben ik nou eens zeggen? Alles wat ik in de Holle hier, dat is nou weer verwaarloosd. Ja, ik zal er een beetje aan beet houden. Je weet het nooit, hè? Je weet het nooit. Dit is een Marium. Ja, Jelle Talsma die zit er ook bij. Dat doen we Jelle Talsma weer. En Henk rechts op 2 en Sibo op 3. Tony Brundel neemt Joert afzichtelijk wraak op iedereen. Je leidt 4 voor. We zullen het zien. Maar we er wat tussen lezen, Hilco, dat Beeldske? Beeldske? Net meer. Nee, net meer. Want elke zelf blijven. Ik wens je eigenlijk nooit meer dan zo'n rolletje pepermunt, maar Ja. Als rechts oer bakboord gaat, is de rest raar in de war. Meester, ben ik al eruit? Goeien, welkom bij het Koetjesjournaal. Vanaf de Battenvier, hier midden op het Tjoekemar. En we zullen praten hier op de Battenvier met 2 skippers. En dan zullen we het vanzelfs hoe de 5e wedstrijd dat die van de midje Shield is van de IFKS. En dat doen we mooi de grootste winnaar van de midje. De man die dwande is met zijn oorskiertournee. Dan had ik het vanzelfs over Henk Rechts van de Utentus. Hij is dwande met zijn laatste seizoen op de Utentus. Hij had hem verkocht en het zou samen zijn wijze kunnen dat hij misschien wel kampioen wordt in zijn laatste jaar. En de oorskipper, dat is Wietse Bandstra van de Singelier. Dat hij zo naar het klassement, waar zit hij dan? Even zien bij de B van Bandstra. Ja, hielendol onderaan op plak 16. En bij beiden zijn we het haar. Beiden hadden dus een eigen verhaal over de wedstrijd van de midje. Maar we hadden nog volle meer. We hadden muziek, we hadden mystery guest van Klaas Jonsma en we hadden zelfs het wedstrijdverslag. Nou, het wedstrijdverslag begint altijd bij de start. En dat we hier op het Tjoekemar in één keer rekken. En Henk Rechts zal dadelijk mooi bovenin die start zitten. En bovenin die start leidt een beetje. Nu dacht ik dat ze al hier regen en zoen en de heuge kant daar. Want dat weet wel zo'n beetje. Tony Brundel, hier ik verwachtte dat hij dat die het ik net. Sibo Siesling die het net. Ze gongen al hier wat door de midden. Daar leidt het echt net in deze wedstrijd. Want daar kon je nou een heel soort skeer van krijgen. Nou, en dan gaan de oren erachteraan. Aard de Boer die komt er nog bij. En dan gaan we verder. Wat lei onder? Onder lei Jester Mark, Gerard Tadema. En daar zit de Robert de Jong boven. En daar zit Sikke Heerskop boven. En ja, Sikke Heerskop die moest onvallen. Wat die is Sikke Heerskop? Ja, die kwam eigenlijk wel goed uit die start te landen. Dus even Sjen bij de Eeltje. Ja, daar zit er 4 boven. Nou, regingen en dan maar een Sjen wetje op uitkomen vanzelf. Maar bij die tonnen, of even jeder als die tonnen, daar komt Henk Rechts en dan maakt Aard de Boer oujekje. Dat is jammer voor hem, want dat betekent dat er nogal achter een peer langs mag. En dan komt die Eeltje daar nog tussen. De Eeltje die gaat haast als eerste om de tonnen. En daar komt Henk Rechts bij. Nou, dat is een prima prestatie van Jeroen de Vos. Nee, die komt net eerst op de tonnen, want daar komt zeker Heerschap om ze nog aan. Die komt oer stuurboord, leidt hem dan oer bakboord. En dan moet er bij een opzitter die tonnen hellen. En dat helpt er. Hij is wrotten en wramen om het leven. En die man zijn, zeggen dat er net zo volle raast meer wordt bij die ton. Maar er waren al gruwelijkste raast op het leven.
En zeker Heerskop komt om die tonnen en dan komt het Kleer en dan zit de Eelkje der boppen. En dan komt het Hulleveld komt daar achteraan. Nou, ik zie hem vertellen dat wie... het is altijd mooi om te zien, maar het is een hulterlid als je dat zou zorgen. Dus Henk rechts voort, dan komen de oren daarachteraan. Nou, Aard de Boer die ploft haast nog op de Eelkje. Daar komt de Rader Roek tussen terug. Die dier dat heel handig, heel handig. En dan komt de orenresten daarachteraan. Nou, mooi fjouwerdik om de tonnen. Het wie alweer keurig. Verder wie ik helemaal niks aan de hand. En dan komt Sibu Sisling, die kan helemaal oer het spul komen. Of wol. Ze zien hem eigenlijk een beetje zien in. En dan maakt de vak wat gaan litten. En dat is net helemaal correct verzeld. Maar goed, de situaties wien er een beetje in. Dan showen we achteraan. En dan zien we dat Tony Brundel, ja, die zal er onderdraaien. En dan komt er net boven de tonnen. Nee, dan komt er 4 onder. En dat betekent dat Tony Brundel een slag in de ronde maakt. Maar dat zal er letter in de wedstrijd nog een keer doen. En dus zien we Tony Brundel voorlopig net weer als kanshaver voor het kampioenschap. En dat is hij misschien wel. Want hij komt steeds als eerste om de tonnen. Henk rechts. Shot is even naar boven. We maken hinnen met spul. Maar ja, dan zit zeker Heerskop er haast helemaal dicht op. Maar zeker Heerskop doet het eerste eindje niks oors als er achteraan varen. Dat is net goed, want dan krijg je de turbulentie en dan kom je een beetje achteruit. Sjen hoe de man hoe de oren kant het doet. Dat is Jeroen de Vos met de Eelkje. Want die had dan maar de oren wal keers. Ja, je mag ik net achter elkaar oorzielen bij het scootzielen. Maar dat weer dus ik niks. Want de Eelkje shot dat Henk rechts als eerste om de tonnen komt. Prachtig beeld is dat trouwens. Dat ze even 4 liter maar voor die tonnen. En dan kan ze hem de Nij helemaal gaan litten. En dan komt zeker Heerskop de Nij. Want Jeroen de Vos die zal het net heljes in zeker Heerskop. Maar dat zou je hem direct wat hij in beeld verschijnt. Henk rechts dus als eerste om de tonnen. En dit bier wil zo'n beetje zien wees zoek haar sezen. Nou, dan komt de rest achteraan. En dan maakt de Eelkje die maakt zelfs achter de Rader Roek langs. Ja, dan kom je even te kwart, zoek precies. En dan ga je een slag die het helemaal verkeerd uit pakte. Maar ja, het is net oors. De slag zie je het maar aan ingen kant. De Rader Roek die zit er nog goed bij. Zit op het tweede plakje. Mooi even onder het vakje terug. En Sjen en Michiel Kalsbeek. Die shot wordt verkant eruit. Maar hij had net eens een sigaren onder. En is het wel erg spannend voor zelfs. Altijd weer achter Henk rechts en Zeker Heerskop zit. Nou, dan komt een hele mooie situatie. Zeker Heerskop die beziekt. Ik kan even de kant uitwest en dan een slagje uit dwars. Dan draait Henk rechts onmiddellijk erboven. De ouddekker, zeg maar. En dan draait Zeker Heerskop weer. Dadelijk had er erachteraan komt. Ja, prima dien. Maar ja, je komt uit de verkeerde kant zeker. Je komt uit de verkeerde kant weer waarom. Het in het oors. Je mat onvallen, maar je komt er net. Zie maar. Dan gaat Henk rechts alweer dat er zo wat bij de tonnen binnen. En dan gaat Zeker Heerskop 4 en 4 achterlangs. En dat betekent dat er voorlopig Henk rechts even Beliersja moest. Toen zeggen er achterin en dan zeggen er al die oren wil zitten. Henk rechts hier om de tonnen. Zullen die oren al hier wil zitten. En het liep wel lekker veilig van het klassement. Maar dat wie het net helemaal. Want de oren kwamen dichterbij. Daaronder oren Gele Tadema. Die kwamen dichter en dichter bij. Want die zacht wel hult die heuge kant op. En ja, dat is de goede kant verzeld. Zit daar de Boer naar achter. Die bleef ik wel wat in het gevaar zitten. En dan Henk rechts. Henk rechts, ja, prachtig. Hij is wat ontspannender aan het zielen als de vorige jaren. Draait precies goed met het helmhout. En dan had hij man even de score te onlokken. Dan hij hem een prachtig beeld. Goed erzield wordt bij de onderste tonnen. Op en naar de heugste tonnen. Even goed die scoort aan jongens. Nou, verder weer geen enkel probleem voor hem. Want hij hier goed oud dingen met Zeker Heerskop algewol. Die dat zelf min of meer dingen hier. Zeker Heerskop die mag hier nog een keer draaien. Om diezelfde tonnen wat Henk rechts omheen gaan is. En Zeker Heerskop, ja, die is daar 4 onder die tonnenrekken. En waar komen daar Valons? Michiel Kalsbeek en Jeroen de Vos komen daar Valons. En dan moet hij dus achterlangs. En dan kan er nog wel van Gele Tadema deel komen. Maar dan komt er voorlopig op een 4e plakje. En dat is eigenlijk vindt er net genoeg natuurlijk. Zo, daar komt Gele Tadema al aan. Die zit hem al deun op de hoed. En die wil eigenlijk de duel nog wel even aangaan. Nou, zo zie je dat schitterend alweer bij elkaar. Wie van het publiek. Wat er dan weer een hele leuke wedstrijd om naar te zien. Omdat er nog wel wat spanning is hier uit zijn dan
dan de nummer 1. Maar zomaar eens even naar Jelle Talsma. Die hult niet achter Gele Tadema zit. Maar dan komt er net goed uit. En dan komt Sibu Siesling er doorheen. Zie het hult niet op de nachtste positie. Maar die koer hem dus letter nog even verbeteren. Want ja, die tonnen, dat weer wel wat griemen. Maar dat weer dan het enige wat je oer die kant heen. Want verder weer het bij bakboord volle beter als bij stuurboord. Het is nou 1 keer zo en het is net oors. En dus gaat Sibu Siesling hem voorbij. En wij zorgen naar de finish, naar de man die duurt de absolute winnaar weer. Henk Rechts van Nijbeets. En de man even heel volle willen, want ja, er is oude dagen wat 4, 5 en 6 en meer is het dan net. Maar er zit echt meer in het skip. Nou, dat weten ze ik wel. En dat komt er nou uit. En zien hoe dat de takken hier dan in de C-klasse gaat. Nou, en dan komen de man 2 en 3 aan. Michiel Kalsbeek en Jeroen de Vos. En dan wordt zeker Heerschop de 4e man in deze wedstrijd. De uitslag bij Ichtenbregen. Ian dus, Henk Rechts, Maide Utentuus. Dan Michiel Kalsbeek, mooi ek vooraan bij Maide Raderroek. 3 Jeroen de Vos, 4 Sikke Heerskop, 5 Gele Tadema, 6 Arend Wisse de Boer, Zoon Sibo Siesling en Jelle Talsma. Dat is dan de eerste kaart. Geef naar de tweede kaart. Jochen Walter de Vries, 10. Daar is hij dan, Ton Brundel. Olfde, Robert de Jong, Erik Jonker, Freddy van der Heijden, Kees van der Kooi, Romke de Jong en Wietse Banstra. Die hier pech. Plak 16. Dan het klassement. En het zit alweer heel dicht bij elkaar. Op 1, Sikke Heerskop. Maar de Wilde Wietse, mijn Jochen komen Jochen. Dan Gele Tadema. Mijn Tretjen. 3 Henk Rechts. Nou, met Tredje komen Jochen. Jelle Talsma had er 15. Tony Brundel van zakken van 1 naar 5. Nou 16,8. Jeroen de Vos, Jochentje. Arend Wisse de Boer. 20,9 en Michiel Kalsbeek nog correct op de eerste kaart. 29 punten. Tweede kaart. Jochen Sibo Siesling, Van Jonker, Robert de Jong, Kees van der Kooi, Walter de Vries, Freddy van der Heijden, Romke de Jong en Wietse Banstra. Maar de single hier 56 punten. Henk Rechts. Lokweeske? Ja, tegen. Bedankt. Ja, want Eelke zei het in het verslag, dat is wat meer ontspannen. Want dat zie je al heel lang mooi in de IFKS. En nu is het wat meer ontspannen. Het die gelijk? Nou, er zal misschien wel wat in zitten, ja. Maar het is, ja, je bent elke keer groeien, hè. En elke keer heb je een stukje ervaring. En je maakt je soms druk om dingen die er net iets binnen. Dus en dan maken ze die nergens meer druk om? Nou, dat is het net. Maar het is, ja, je moet genieten van het speeltje. Ja, maar bijvoorbeeld dat gevecht, hè, maar zeker Heerskop. Ja. Hij bezocht die echt een beetje gek te maatje, maar het slag hem net. Nee, het slag hem net. Nee, je moet het zeker een beetje kennen. Nou, dus dan prik je er wel doorheen. Maar ik denk, ik net mij en mij. En wil ik gewoon in harders hand bloeien. En dat hebben die aan. Maar in Oren bijvoorbeeld, hier hij dan wel misschien gek maatje litten? Zo kennen, ja. Toch een zieler als zeker Heerskop? Ja, ik ben een ziel. Ik ben echt een aanvaller. Ik ben geen verdediger uiteindelijk, maar ik ben een aanvaller. Dus ja, het is gewoon... ja, we zijn wiezen worden. Laat ik het zo zeggen. Maar het bijzondere is wel dat er nog 2 aanscheren op een loerlijn. Dat je elkaar even goed in een probleem bracht. Ja. Ik hield het ego op van wat doet die beiden. Ja, natuurlijk. Je houdt veel wel in de gaten. Nou ja, dus hij is het nog eens even. Maar zo makkelijk is het net. Want die weer het dan ik nog. Ja. En kremt weer. En dan Ja. komt ze leeg bij die ton uit. En moest weer omheen. Het is een ingewikkeld speeltje daar. Ja, zeker. Het is net niks. Nee. En daar wist toch heel ontspannen door. Nou ja, wij kregen er onderin heel min. En zeker kregen bovenin ik heel min. En die 2 oorlogskipjes, Raderhoek en de Ilke, die kregen hem hartstikke best. En nou ja, daar moet je mee omgaan. En ja, je kan wel woord springen, maar dan heb ik niks. Nee, maar Dus, juist daarin weer 2 man. Die zijn, we hebben even praten met elkaar. We zijn even gat slaan naar Ja. de rest. Ja. Dan doen we wat duel. Dat, Ja, verhaal die- van ja. dat verhaal van die hin en die bar. Ja, Ja, precies. Dat Ja, die, die, ja. ja. Ja, Dat die ja. net. nee. Nee, was zeker dat net of was ook dat net of hoe je dat? We hebben geen contact gehad. Ja, je zit er naast elkaar. Ja, nee, maar we hebben van de week hier met Kees van der Kooi een duel. En toen hebben we in praat en zijn we misschien dat we fut komen. Ja. En dat is... Ja, maar zeker net mogelijk. Nou, weet ik niet. Die man die gaat ik voor zijn winst. En die wil ik in de eerste plakje. Maar ik denk dat ik wel dacht heb van nou, een tweede is misschien ik wel nog voor mij. Ja. Dus Ik let een me hier maar- aanvarm weg. Ja. Met uw goedvinden, ik wil even naar Wietse. Wietse Banstra, zoon van Agen Banstra. Eindelijk weer een Banstra in de A-klasse. Ja, wat fijn. Altijd hebben we een Jelles en dan hebben we Wietse. En we Sipas Leider en Ja, we Agen- alle Baanstra's. Ja, we Jappie. Agen. Nog een, Jappie Banstra. Jappie, Lonneke. Maar van, ja, dat was het eigenlijk achtervolgend op pech. Ja, de hele week hebben wij al een soort pech. Nou, is begon het allemaal in trainingsweekend dat we het wetter net meer in konden. Dan stonden we op een werf en weer de kraan steken. En Henk, de eigenaar van het skip,
Die had, Henk Keizer, die zit ik bij hem aan boord, ja, toch? ja, de hier werd skip van. Die had een slijmbeursontsteking. Dus met er nog een opstapper erbij mooi. En dan stuurt Henk hem een beetje aan. En, Maar ooit ja, ik 2 kapiteins op een skip, nou, dat wil ik het ook net. nou, ik vind het heel knap hoe Henk me wel geworden liet. Hij is vrij stil aan boord. En na de wedstrijd krijg ik dan wel een soort feedback. En hij kent het skip. En dat is wel ja, daar heb ik wel een heel soort aan. Ja, maar toch ging hem Joet ook weer pech. Want hoe lang wordt de wedstrijd voor hem? 4 minuten? Ja, 4 minuten. Ja. Ja, vlak voor de start gingen we het blok van de piekenval we steken. Toen is Ian omheen gegaan. En toen had hij het maken. Maar ja, ik ging toch wegsteken. Helaas. Mijn scoortemannen ben wat te sterk, denk ik. Die trekken alle stikken. Ja. Hoe moeilijk is het nou om als Baanstra saammatig te presteren? Nou, Kletsen er maar in, Klaas. Ja, ik neem nog eens even een slokje water. ik heb van mijn heid wel geleerd dat ik wat loslitten met. En komen Maar je heid het hij raad te pakken. Nou, vertel hoe dat begon. Je heid het hij beloofd, dan mocht mij. Als de tolle weer. Ja, ik mag mooi had ik tolle vier. En op mijn hoofd had hij het skip verkocht. Is dat net verschrikkelijk? Ja, vreed. Ja. Dat is Vreed, dat is dat is ook pure klassiek. vreedheid. Klassiek. Maar even voor de mensen die het weten, Agenband is echt een hele grutte naam binnen de IFK's, hè? En ik een aardige man. Of vies het net zo'n aardige man, weet je. Oh, ik ken het wel aardig mooi in hè? Gelukkig maar. Nou, zijn ideeën hoe het zielen ben wel wat oors. En daarom liet hij mij heel soort mijn eigen gang in. Wat is het verschil? Hij denkt dat er soort dingen net uit mooitje en dan moest gewoon zielen en net te volle praktiseren hoe dingen. En ik ben wat meer van de tarrieding, van meer trainen, van meer gewicht uit het skip. Maar dat is in Lebenbeek. Want Ja. dat best de eerste Baanstra dit. Die En een bel Bullen. had. Ja. En de eerste dit in een pakje. Op de Zuidas werk ik hier. Precies. Hij Ja. treedt uit het kaart van zijn hart. Complimenten daarvoor. Nog even naar Henk. Henk, want Doop is dwanden maar die Orski-tournee. En hij heeft altijd zo'n van, ja, als ik ooit een keer kampioen word, dan zal ik trouwen. Ja. Ja, toch? Nou, ja. Ja. Maar straks, dat wordt een moedje straks. Nou ja, dat is een keer probleem, ja. Maar dat grapje, Dat zit nog altijd? Dat rent al jaren. Maar is dat nou zo dat dat een grap is? Of mij we echt krijgen als de emo-tv dat je dan uitnodigen van sneun te jong, dat wij hier een fantastische uitsturing hebben, maar je daar een komt de bruid en daar hebben we muziek bij. Nou, dat stiert. Horst, stiest ervoor? Dat stiert. Dan komt er Hey. een pak. In pak, sneur in pak. Wij zijn alles rubberboten inzetten om die kampioen weer te leggen. Nou, precies. Nou, we hebben een deal. Nee, Kan het ophouden. maar er zit er wel heel dichtbij natuurlijk. Ja, we zitten er al een periode dichtbij. En ze moeten het je gunnen en je moet geluk hebben en je moet je die hebben. Er zijn een boel factoren. Dus, Nee, maar er is een groot verschil. Voorgaande jaren, dan wist we eens wat je aangeslagen, moet ik het zeggen. Een beetje verdrietig. Dan ging het niet te pakken. En nu is het heel anders. De best even. ja, ach, ja, als je wat ik zei, krijg je leren. En elke keer dan kom je verder. En vroeger, de eerste jaren dacht ik van, nou, het leven houdt op als die weken voorbij is. Maar dat valt dus best mee. Maar waarom hoort het op? Want hij is koetsie verkocht. Ja, hij is scootje verkocht. En ja, er is meer dan alleen nog scootjes heel. Heeft hij nog? Nee, totaal niet. Wat Het is er prachtig. meer als koetjes, Sil? Nou, thuis. Ik bedoel, als ik wij zielen gewoon een heleboel mensen van wij zitten met de snijs. En er is altijd onder de pan en altijd ploegjes zielen. En Maar wat onderhoud. is nou het waant hoor hier? Nou, misschien wel wat zielen. Misschien nog Maar bij een hem stil, hè? valkje. Ja. Nou, dat ken ik. Ja. Dus de horst helemaal net op. Nou, wie zei dat? Iedereen zei dat, maar wie zei dat? Ik dacht, dat zei hij hier dus. Nee, ik kan nooit mee praten. Oké. Maar dan zei dus krijg je ben oren dingen in het leven. Leuke dingen. Ja, en dan precies. nou, leer mij nou, want ik zit ik in zo'n soort. Ik moet ik ook kijken. Ja, ja. Wat is nou leuk? Ja, wat is nou leuk? Ik bedoel, dit kwam op pa en ja, we monniken een bepaald moment zeggen van, joh, bedankt, dit is mijn laatste jaar. En ze ben vet. Ik ken ik wel zeggen van dikke beurt, maar dan lijkt dat skip aan de kant. Nou? Dus ja, dat ben wel horen ding. Ja. Dus ja. Nog even wat oors, want daar is het pech. En er zijn trouwens meer mensen die het pech hier. Want in de Lietse A, wie direct nog een scootje, volgens mij de Noorderling, wie omvallen. Heb ik beelden van. Okay. Want ja, hoe kan het dan niet zo misgaan? Wat zijn vallen wie die er toen net? Enig idee, Klaas? Ja, twee mogelijke ideeën. Eén,
dat je toch, want je zit nog wat steen, ja, hier en daar, als je daar in de buurt bent, zwet hekken erachter, boem, lees je sound. Twee is, als je een beetje stil is, de draai wat verkeerd, dan kan er samen een vlaag komen dat net al te stabiel skip is, dat je samen omlezen. Deze skippen ben maken op dat je teruggaan, vooruit. Maar het is wel eens even zo, dat je in de draai, dan lees je stil, verkeerde vlaag, bats, lees je samen om. Ja, ben je ook wel zo'n val? Henk? Ja, vaak keer, ja. En heb je direct iets van, ik hoor er helemaal mee op? Nee. Dus ik kan mij alweer de rambam krijgen? Nee, maar dan moet ik de grens weten, hè. Het randje dat wij aan het tag in kennen. Nou, dat moet je ontdekken. En nou, dat hebben we vaak ontdekt. Ja. Dus, En Dovietse, ben je dat wel eens omgeheen? Als bemanningslid wel, ja. 2 keer en 2 keer droegblun. Fuck terugbleven. Kou mee geklauteren. Nee, ik zit toen bij het fret en ik wil op de zietkant zitten. Oké. Dus net gebeurd. Nog even- Eén keer wel wie maar de single hier. Dus ik weet hoe vier het skip ging. Ja, precies. Nou, we praten aan zijn eerste muziek. Jan de Vries, jongen van de Feedwarmers. Welkom in het Scootjesjournaal. Silio Selzek? Nee. Nee? Ik kom uit de beeldhoek, hè, alle kaartjes daar. Dus, Oh, je okkeert ze. ja. Nou, dat mag ik vanzelfs. Maar hij je wel een noemen wat een beetje past bij het Scootjesziel? Nou, niet echt. Hè. Dus Heb je het okkeert ze? nee, ik ga niet over kaarten. Ik ga over een boek van Ulbe van Houten, De Zoende van Houtse Holber. Daar gaat het over. Hoe heet het? Hoe heet het noemer? De Zoende van Houtse Holber. Daar. Weet je me wat even vertellen? Dat die man in de Bijbel een steek leest wat op hemzelf sloeg, dus sloeg het oor. En die erbij ziet, die Beeldse arbeider, die koor die tekst. En dat ging over dat een boer zijn arbeiders goed behandelen moest. Nou, Dat was zijn zonde. En daar gaat het leert over. Johannes. Johannes, Jan de Vries, succes! Dit is de Zoende van Heidse Holver. De grootste misser die er maken in zijn leven. De wieraksel die er vielde met deze Beelse ongetieders maken strietlas on in zijn jipste tezen. Die traaien wilkens, dat hier net wijzen matten. Dat soort volk is zo brutaal als de beul. Ja, die kukens mooi harren domme geëmel. Wij hebben er reken op maakt en voor die nog zoveel. Maar hij let hem je de wetten net stellen. Vroeg dat domme Beelse arbeiders vol. Hij is op lijst, al een holverdag. Goed maar de tjerken en onsje bij het volk. Ja, de zoende, ja, de zoende, de zoende van Heidse Holverda. De zonde, ja, de zonde van Heidse Holverda. En Joezebert, hoe de vaakste sliep net vetje. Maar de bedenking van die afspraak en het jul. Hij mas sissen, het wordt dat woevel vlotje. Maar wat ze baden, dat wie dan ik net mild. Ja, die Hendrik Kuken, maar zijn glim komen moelen. Het wie racissen, maar hij mocht die vindt net zien. Hij wou hem graag een keer te fieter nemen. Maar ontnoot hij ieder else slag verlend. Maar die Wilkens wil net fretten, hij woert ze net beletten. Maar wie onvoeg straks is toch net normaal. En alle keer na het eten kwam er weer datzelfde zinsje. Een krasneen die het er weer weghaalt. Hij beschouwde hem zo wat, hier op zijn eigen tafel. Hij wie een vreemde hier in zijn eigen huis. Hij de ouderling van de Lietse tjerken, viel hem zo nou en dan Lietser als een moes. Ja, de zoende, ja, de zoende van Heidse Holverda. De zonde, ja, de zonde van Heidse Holverda. Ja, zelfs de teksten van Jacobus, die smeerden zijn vader voeten. Hij vergriemde met water vierste volle. En dat zelfs zijn eigen vrouw het ik nog opnam voor die maalje. Het wie schreef er een slag van de holle. En bij een donder in de hemel en het vuur in de lucht regen hij die man van zijn heer. Hij hier is al bezocht, zijn zoenden te zuiveren. Maar genade kreeg er net mee vast zijn leer. En maar de bliksem uit de hemel voelde del en zijn gruide. En voelde deer in het donker geel.
Jan de Vries. Oh, geweldig. En daar ben ik zo deze van, Klaas. Fantastisch. Intussen is het tijd van die mystery guest. Ja. En dat is Noortje Goedhart, skipper in de C-klasse. En wat won nou het tafel? Daar zielst op de Ierde. En daar is vorig jaar kampioen West. Op de Ierde in de B-klasse. Nee, we zijn twadde. Of tweede. Ja. Maar wel goed in elk geval. Promoveerd. Ja. Hij is A-klasser geworden dankzij de Ierde. Maar er is volle meer. Natuurlijk. Dit is kraks een mysterieus schip. Dat koe deze de Vries wel een fantastisch lied is, jongen. Nou, de Vries, let op. De Ierde is het langste schip. Die is normerend voor de categorie van de IFK's, namelijk 20,62 meter. Ja. En dan wordt er meten. En dan is hij van Noortje. 20 En dan meter 55. Krompelt er in tot 20 meter. Dat is nou echt en de verkopers zijn nog wat minder betalen. Want, Nee. oké, maar het is minder oud ijzer. Ja, het is minder oud ijzer, dus het is 10 centimeter minder. Nee, of is het 7 centimeter is dat? Maar wat betekent het allegaar dan? Nou, eigenlijk niks. Ach, Tenminste, het heeft natuurlijk wel, ja, het heeft misschien maar voor invloed. tugage net. En, Nou ja, op dit moment valt mijn tugage gewoon binnen de normering. Ook met de nieuwe regeling zou die er gewoon binnen passen. Of met de nieuwe maten zou die er binnen passen. Maar het is natuurlijk wel gek dat je schip ineens 6 of 7 centimeter korter is. en het het met temperatuur te maken, dat kan een beetje. Nou ja, dat zou kunnen. Ik weet niet wanneer, jij weet wanneer die meting geweest is. Juni vorig jaar? Ja, toen weer het al aardig warm. Ja. Ja. Maar het zal net zo vol En uit. de oorspronkelijke meting misschien op kant en dan midden in de winter met 10 graden onder nul, zou dat kennen? Ik denk dat die oors meten is. Maar ik weet er zelfs net bij. Maar vroeger wie het altijd dat de commissie-generaal echt van Steven tot Steven meten. En in line. Juist. En nu heeft ze fjouwer kettingmaatnaam, zeg maar. Correct. En die tellen ze bij elkaar op. Hij is wel wat meer foutmarge. Maar zo, mijn Noortje wil ik graag net om die zo'n centimeter gaan op. Waar hebben we het over? Nee, Ik dacht van dat we Noortje. reden Nee, weer. ja, Ik ben nee, er- ik ben er nee, ja, stil nee, van. nee. Maar dat is leuk. Maar Noortje is, die bij ons bureau, dan ben de meeste Noortje goed aan. En, maar zo komt ik, Noortje had ik wat leer. Bij die hebben bedrijf die is een beetje vereel op nooit. Nou ja, Dat is de weet ik reden. net. Dat is de reden. Ja, daar weet kan ik niks aan. Nee, Weet ik niet. ik kijk niks. Nee, maar goed, er is fascinatie. Want Oh. de vrouw in de vloot mij ambitie om naar de heekste terug. En hoe vier best nou in die promotie? Ja, niet zo ver nog. Dat, ja, het is wennen. Het is een nieuw schip en het is wennen. En het is alles op de rails krijgen. En ja, dat hebben we aardig op de rails. In het voorseizoen leek het in ieder geval goed te gaan. Het trainingsweekend waar Wietse het over had, waar zij zelf niet aan mee konden doen, daar ging het heel aardig. En daar gingen we tussen de B- en A-schepen mee. En dan, ja, het komt er alleen nu deze week niet helemaal uit. Averij de eerste dag, de klauwval die eruit klapte, een blok wat kapot ging. De kraanlijn als klauwval gebruikt, maar die heeft het niet volgehouden op de golven bij hinderlopen. En ja, dan een betere dag en dan weer een slechtere dag. En Maar nu, kan Frammes nou zo'n breed helm houdt? Altijd bemannen? Kan dat wel ja. goed komen? Jawel. En af en toe een Maar de beste helpend maar handje. een licht Frammes eigenlijk. Of heeft het goede Ja. spieren? Ik ben wel sterk. Maar kan dat? Ja, trainen. En werken. van die werk, Ja. wat voor werk is het? Nou, ik ben arts. En als ik opereer, dan heb ik soms lange operaties waarbij je dus lang met je armen op spanning staat. En dan krijg je automatisch sterkere armen van. En als je dan daar ook nog gericht op traint, want dat heb ik wel gedaan het afgelopen jaar. Echt met een trainingsprogramma om bepaalde spiergroepen sterker te maken. Ja, dan is het te houden. Met af en toe een helpend handje van een schotenman of een Maar het werd adviseur. nou geen promotie. Nee, Nee, helaas niet. Nee. Verdorie. Nee, maar het doel is binnen 5 jaar naar de A. Dus dat is ik heb wat marge nog. Ik ga vragen, dit is natuurlijk die gast, Klaas. Ja, maar en hij heeft dan heel mag- zorgvuldig uitzocht. Maar er zijn vrouwelijke skippers, hè? Ja. Binnen de IFK's. Maar hoe bijzonder is dat nou eigenlijk? Vrouwelijke skippers. Ik denk dat het wel meevalt. Weet je, je bent schipper. En natuurlijk, er zijn nu 4 vrouwen. Vorig jaar waren vrouwtje en ik de enige. Dus het bloot toch wel een beetje bijzonder. Ja, maar dat is meer door het aantal. En denk ik gewoon door de geschiedenis dat het bijna altijd mannen zijn geweest. Er zijn natuurlijk in het verleden ook wel vrouwelijke schippers geweest. Maar ik denk niet dat er een reden is dat een vrouw het niet zou kunnen. Weet je, Zoals bijvoorbeeld bij de SKS-kinderen. Fysiek kan het soms wat minder. Ja, maar aan de andere kant, als je goed getrimd schip hebt, hoef je ook niet heel hard aan het helm Ja, maar te behalve sjorren. nou hebben ze jongen van die verschrikkelijke bochten die ze Ja. daar maakt en zeker. Daar moet je heel sterk zijn. Grote, zo kan ze ver. Ja, maar daar moet je op jelle trainen. Hè? Oké.
Dat Maar doe ik Klaas, ook. zou je bij de SKS herkennen? Een vrouwelijke Ja, skipper? daar is het wel over aan. Ze zeggen het kan aasten en dat zal ik absoluut wel een keer zo wijzen. Maar vergeet net, voor hen weer ik wel vooral je dit bij een goede find wel een skipsteward. Dus we hebben een hele flinke vrouwje in een maritieme traditie. Dat kan heel best, gaat vooral om verstaan. En daar heeft verstaan, want daar heeft trolleerd. Komt dat er ook uit? Of net, weet ze het ik verstaan? Ja, dat is een bul, zei je. Ja, dus... Je bent bij Ja, wij hebben allebei... Wij hebben geen bul. Nee. Of is het ook een bul? Nee. Een bult. Dat is een bul. Maar dan komt dat eruit. En kan je dat toepassen in een beetje theorie. Ja, aan de ene kant wel. Aan de andere kant kan het ook een valkuil zijn. Dat je te veel gaat nadenken over dingen. Hè. Je moet ook gewoon zeilen. En het ervaren. En het gewoon voelen hoe een schip zeilt en draait en doet. En je moet niet, ja, als je over alles te veel gaat nadenken, dan kan je verzanden in te veel kleine dingen. Terwijl je gewoon eerst de basis goed aan de plaat moet hebben. Wist je dan een gepassioneerde zeilster met zo'n soort grote plaatbodem? Met zijn heel team? Of is dat een lette bekering? Dat is wel iets van de afgelopen 10 jaar, ja. Ja, en Ja. wat is dan het fundament van die charme, van die fascinatie? Nou, het echte werk. Het echte doen. En het met zo'n team? Ja, en met het team aansturen. En hoe stuur je dat aan? Van, hey, let eens op, of hoe gaat dat? Nee, ja, ik denk dat dat ook een heel proces is. Dat je je team toch bij elkaar moet houden. En ook in de winter bij elkaar moet houden. En aansturen dat er dingen in gebeuren. Juist commando's? Ja, aan boord wel. Ja. Dus zweut op, een deel of... Nou ja, in principe zo min mogelijk. Want je hoopt dat iedereen zo goed mogelijk op zijn taak is ingespeeld. Dat hij dat gewoon Maar doet. door juist commando's? Maar soms moet het wel. Soms vind ik dat iets anders moet. Ja, dan roep je Juist het ook wel. commando's? Ja. Ja. Best wel een soort ik. We zijn nog een hele jonge ploeg. En ik heb gelukkig wel een paar ervaren mensen. En ik probeer het zo vol mogelijk zat te krijgen dat dingen vanzelf gaan. Ja, Maar hoe vies dat dan eigenlijk? Want zij zielde op die skip. Ja, nou, dat ging Dat is gebeuren. lekker dan. Ja, maar dat ik zo jong alle mogelijkheid kreeg om skipper te worden. Lolle het me toen vregen of ik het net oernam. Ja, want hoe oud ben je? Ik ben nu 28. 28. Nou ja, dan mag je nou ik haast wel een beetje van vol mij, hè? Ja. Even door, dat want morgen wordt er vanzelfs Sielt weer op een lemmer. En we hier in 2008 wist het nog klaar op het EK voetbal. Hier ze in Duitsland, hier is een octopus. Wist dat nog? Ja, weet ik. Ja, hoe heet die? Paul. Octopus Paul. Die koerde dan die uitslagen goed voorspellen. Nou, wij hebben geen octopus, wij hebben Ilke Lok. Morgen de allereerste dag van de IFK's en dat is op een nij in de Lemmer. Daar zullen we de laatste 2 dagen en dan zullen we weer in die baai bij de IJsselmar. Een baai bij de IJsselmar, dat is een beetje een heel vreemd wetterke. Ik heb een heel soort boten jongen die vanuit de Lemmer kwamen en dan voorzichtig bezochten en dan verder te komen. En in de baai voelde het dan wel daar. En dan kwamen ze op de hoeken van de dik en dan waaide er niet in de storm en dan gingen ze weer om. Of de grote sloes toch Friesland dan maar in, want dan ben je net boeten. Dus op een of andere manier had dat altijd iets van, ja, je kan net precies weten hoe het al hier in elkaar zit en hoe het al hier gaat. Maar in de baai gewoon zielen en dan net boeten komen, ja, dat is altijd goed. Gelijk terug naar het Waberjocht op een lemmer. 21 graden. Het is bewolkt. Wien krijgt fjouwer en die komt uit het westen. Wat dat al je budget, dat zullen we morgen zelfs. Nog één dingetje, heel kwaad Klaas. Tom Brundel, het helemaal lezen Joert. Einde kampioenschap? Nee, absoluut niet. Maar hij moet oppraten met die man op het voordek. Maar die heeft het mis. Nou, dat weet ik niet. Maar volgens mij houdt hij wat beetje listige signaaltjes die misschien wel instuk binnen trouwens zijn grootste concurrent. Dus die man moet er eigenlijk al? Nee, hij moet ermee praten. Oh, hij moet ermee praten. Tom, daar moet ermee praten. Morgen weer een nieuw Scootjesjournaal. Dan van de Lemmer. Ontaan. Dag.